We rijden over de Duitse autobaan in noordelijke richting. En we komen aan bij Rastplatz Walchum. 29 april. En we zijn onderweg naar de Noord-Duitse kust. Het dorpje Norden. Daar gaan we staan in eerste instantie. Het schijnt heel mooi te zijn daar. We rijden nu over de A31 in noordelijke richting, zo langs de oostkant van Nederland. We zitten nu ter hoogte van Bourtange, daar ergens. Het is een saaie rit eigenlijk. De volgende keer gaan we toch weer binnendoor. De Duitse auto's rijden allemaal erg hard. Maar het is redelijk weer, 12 graden. We hebben truien bij ons, we hebben jassen bij ons en we gaan ons gegarandeerd amuseren. We komen bij de Eemstunnel, de tunnel onder de rivier de Eems. Bijna 1 kilometer lang en als we eruit komen, dan zitten we in Oost-Friesland. Woonmopark Noordeich. Grote camperplaats. Maar, ja, Duitsland, Ruhezeit. Onthouden, ik vergeet het elke keer, maar tussen 12 en 3 is het Ruhezeit en deze camperplaats lijkt ook helemaal vol. Beleekt staat erop. We besluiten niet te wachten en we rijden iets verder door naar camping Noordzeekamp, ook in Noordeich, vlakbij. Het lijkt een hele grote camping. Tony regelt voor 2 nachten een mooie plek vlak bij de ingang. Hier is inderdaad nog ruimte genoeg. Hier zie je de route. Vanaf Haaksbergen ben je zo op de A31. Hier gaan we de Eems onderdoor. En dan komen we bij Norden of Noordeich. En daar tegenover heb je de 2 Waddeneilanden Just en Norderney. Noordeich, Noord-Duitsland. We gaan even naar het haventje kijken, zometeen. We blijven hier 2 nachten op een camping, niet op de camperplaats. Die zat helemaal nokkie vol. Maar dit is ook een prima, ja, kost wel een paar tientjes meer, maar dat nemen we dan maar. Ik heb al gezien wat er gekookt wordt vanavond. Gaat helemaal goed komen. Hier zie je hoe groot dat die camping is. Wij zitten helemaal linksboven. En hier zie je de dijk. Linksboven zie je de Waddenzee. Aangelegd strand, ze zijn er druk mee bezig. En hier komen we bij het haventje van Noordeich. En daar wandelen we naartoe. Het lijkt allemaal wel een klein beetje op Nederland. Maar toch is het Duitsland. En aan dit soort bordjes kun je dat ook wel zien. Boven op de dijk heb je een mooi uitzicht op de camping. Links zie je de plaatsen voor de campers. En voor de rest is het een enorme grote camping met hele goede voorzieningen. Het water staat behoorlijk laag. Verderop zie je Noordeich en daar gaan we naartoe. En ook hier Slikken en Schorren. Men is erg druk bezig om hier een soort van strand aan te leggen. Van dit soort strandstoelen staan overal. Er worden ook begrafenissen op de zee georganiseerd. Je kunt daar as uitstrooien met het schip MS Groninger. En hier heb je een gedenkteken. We komen bij het haventje en er komt net de veerpont binnen vanaf het eiland Norderney. Het uitzicht over het Wad
En de daarachter gelegen Waddeneilanden is fenomenaal. Echte Nederlandse luchten zou je bijna zeggen. We komen weer terug bij de camping en dan blijkt toch dat het behoorlijk drukker is geworden op de camperplaats. Geen enkele Nederlander, wel een Zwitser en daar maakt Tony meteen kennis mee. De volgende dag maken we een fietstocht en we komen aan in het centrum van Norden en daar blijkt een markt te zijn. Hier zie je trouwens op de achtergrond het Theemuseum van Norden. Het is een hele gezellige markt en de omgeving hier met al die gevels is ook prachtig. Don't think that I don't think about Colorado. It's about the only thing I ever do. Don't think that I We genieten van de muziek, we lopen een beetje rond en we kopen dit keer niets. think about you. We gaan weer terug naar de fietsen. Hier zie je op de achtergrond Das Altes Zollhaus, een voormalig douanekantoor. Nu is het een restaurant. We verlaten Norden en fietsen naar het zuiden richting het plaatsje Greetsiel. Er zijn hier hele mooie fietspaden uitgezet. We zijn onderweg naar Greetsiel. Hoe dan? Greetsiel. Greetsiel. Allemaal brandgrenzen. Die zijn ook onderweg. Wat een fantastisch gezicht. Allemaal brandganzen. Dit is de jachthaven van Greetsiel. En helemaal links zie je de contouren van het dorpje zelf, met daarvoor het oude haventje. Greetsiel, dat ligt 25 kilometer onder Norden. Heel mooi plaatsje. Mooie haven. Wel toeristisch. Noorden ook trouwens, heel toeristisch. Maar wel mooi. We stallen onze fietsen vlak bij de gereformeerde kerk van Greetsiel. Dan moet het goed gaan, zou je zeggen. Op de achtergrond zie je de beroemde tweelingmolens, de Zwillingenmühle. Gezellig dorpje hoor. Greetsiel moet het natuurlijk hebben van zijn toerisme, maar er wordt ook nog naar garnalen gevist. Jij hebt Käse Heidelbeer. En ik heb ordinair appelgebak. Maar wel lekker. Maar wel lekker.
Dit is onze fietsroute. We fietsen naar het plaatsje Norden, naar de markt en dan over een fietspad en dan langs het strand richting Greetsiel. Greetsiel hebben we een beetje rondgewandeld, we hebben de fietsen daar geparkeerd en we gaan dan helemaal langs de kust weer terug naar de camping. Ongeveer 48 kilometer. Tijd om de boel weer in te pakken. We hebben die grote kist ook niet bij ons. Ja, klopt. Maar dat doen we dus in de zomer wel, hè? Dus, dan hebben we die grote Nou, kist. misschien kun ik nog wat verzinnen. Oh, oké. Het was een heel mooi en verrassend verblijf hier in het Oost-Friesland. Tijd om weer te vertrekken. Ze loopt.